Welkom Metropoolorkest. Kijk, koekje erbij. Hoppakee, daar beginnen we mee. Net zo makkelijk. Wil jij koffie? Ik ben me dus aan het voorbereiden op de eerste repetitie met Steve Vai. Hebben we 19 jaar geleden voor het eerst gedaan. Ook dit stuk, wat ik nu weer aan het studeren ben, dat heet Frangelica. En daar zit, zoals ik het altijd noem, de moeder aller xylofoonlicks in. Want die is zo retensnel, dat heb ik in mijn hele carrière in geen enkel ander stuk ooit mogen meemaken. Het is wel grappig om nu te merken dat ik na 19 jaar nog steeds dezelfde snelheid heb, gelukkig. Want anders zou ik het niet meer kunnen spelen. En dan ga ik dus nu studeren met metronoompje erbij, gelijk maar op tempo. Hoppakee, net zo makkelijk. Nou, dat was hem. Een paar foutjes, maar ik heb nog even. Steve Vai is gewoon, ja, die staat bovenaan de voedselketen als het gaat om rockgitaar. En wat hij met een gitaar kan is werkelijk fenomenaal. En ik vind het heel bijzonder en super gaaf om mee te spelen. Can I have a little more Martin? The drums, hi-hat. Ga je mee? Ga je mee naar het strand? Ja, gezellig hè? Ik heb vrij lang behoorlijk wat uren gedraaid. Heel veel dingen, verschillende dingen gedaan. Bands, ensembles, orkesten. Ik heb nu nog steeds 2 banen. Maar het is toch wel iets relaxter geworden in de agenda dan wat het ooit was. Maar ja, aan de andere kant ben ik ook wel ontzettend blij met het werk wat ik doe. Veel beter kun je het niet treffen als muzikant of als slagwerker in mijn geval. En ik probeer bij beide orkesten de mooie programma's eruit te halen. Nu laat ik het residentieorkest schieten voor Steve Vai, zeg maar. Dus ik probeer het zo te manoeuvreren dat ik altijd iets leuks doe. En als ik niet speel, ja, dan ben ik nu vaak hier te vinden met Hornt. En heerlijk, toch? Ik bedoel, dat is goud. Tenzij je niet van de zee houdt. Maar laat ik daar nou net van houden. De Sabar. Ik ben dus heel veel in Afrika geweest, en met name in Senegal. We waren bij een trommelbouwer en ik wilde mijn eigen trommel. En omdat ik redelijk goed tekeer kon gaan op dit ding, noemden ze mij Ali Hollandais. Ali was onze leraar. Dus ik wilde een trommel, zelf gebouwd, met de naam Ali Hollandais erop. En dat is op zich wel gelukt, behalve dat de Senegalees in kwestie niet zo goed was in zijn talen, want er staat nu Ali Hollandais. Dus hij was 1 L'tje vergeten. Nou, dat vond ik dan wel weer grappig, dus die heb ik wel altijd gehouden, die trommel. En ja, die staat hier nu lekker te pronken in mijn studio. Welkom Metropoolorkest. Kijk, koekje erbij. Hoppakee, daar beginnen we mee. Net zo makkelijk. Wil jij koffie? Even een panorama Frits natuurlijk, hè. Ja, haalt het geen eens op. Zoveel zooi dat hij het geen eens houdt. Ik vind in principe alles leuk, maar ik ben van huis uit wel een goede mallet speler, zoals dat heet. Dus marimba, xylofoon, vibrafoon. Daarom speel ik ook zo'n xylofoonpartij in dit programma. Als het heel virtuoos is, dan gaan die partijen meestal naar mij. Maar ik vind het net zo leuk om een heel erg begeleidende rol in een mooi liedje te hebben. En te zoeken naar de juiste spullen om dat goed te doen.
We hebben altijd contact voor elk programma wat wij doen. Over wie wat speelt. En dat proberen we een beetje op een leuke manier te verdelen. Dat niet de een altijd alle leuke dingen doet en de ander in zijn neus staat te peuteren. En dat gaat supergoed. Eddie is vaak liever achter de vibrafoon te vinden. Dus vandaar dat we het ook zo verdeeld hebben dat ik de houten mallets doe, de marimba en de xylofoon en hij de vibes. Ook bij dit programma was het, ja, omdat we nu die 3 eilandjes hebben, was het vrij snel en duidelijk wie wat moest spelen. En we hebben superveel te doen. Belangrijke dingen, solistische dingen. En ja, dat is ook niet elke week zo. Ik bedoel, soms meestal staan we achter in het orkest en nu staan we vooraan. Dat is ook al een groot verschil. En we hebben gewoon een prominente rol in dit programma. En dat is natuurlijk altijd leuk voor elke muzikant om te doen. Heel brutaal eruit raken. Doe maar dan. Zo. Als we Dirk tegenkomen, ja, die kun je er gewoon uit rukken. Nou, dan gaan we weer naar de andere kant, Robbie. Gezellig. Kom je tenminste, heb je je stappenteller meegenomen? Dan kom je tenminste een beetje aan je stappen. Het is gewoon altijd bijzonder om met een orkest als het Metropool met je helden te kunnen spelen. En dat zijn er inmiddels al heel veel geweest. We hebben sowieso met heel veel ex-Zappa-muzici projecten gehad, maar ook met mensen als Scofield en Pat Metheny, Herbie Hancock, noem het allemaal maar op. Todd Rundgren, ook een held van mij. Dat komt dan allemaal opeens op je pad en dan mag je dan mee spelen. Terwijl je die muziek vroeger alleen maar in je kast had staan, dan zie je nu de man or woman in front of you. En ja, dat is gewoon wel heel erg mooi van dit orkest.